Welkom bij de eerste verkiezingsvlog van de FNP Noord-Eerst-Friesland. En het is een hele bijzondere dag, want Joet presenteren wij uw verkiezingsprogramma Dus. Ja, kijk, daar waren we al even in de binnenstad van Dokkum. Want we moeten even nog een klein cadeautje voor Warner Banga. Dat is een vertegenwoordiger voor het genootschap, voor het gebruik van de Dokkumers. En die heeft ons geweldig geholpen om het programma over te zetten in de Dokkumers. En waar is nou een beter cadeautje kopen dan bij het streekje. Maar voordat we naar het genootschap gaan, gaan we eerst even naar de pomp. En niet om te tanken, maar omdat Swanette Cuperus daar werkt. Wat was er nou voor die? En ik zou zeggen, Ja? hartstikke gefeliciteerd met het eerste programma. En geweldig bedankt dat je me op een list bent. En hartstikke dikke vette box. En ik vandaag het eerste verkiezingsprogramma, de Friese versie. Nou, hartstikke En deze mooi. dank dat je bij ons op een list staat en dat je me inzetten wil van Noord-Eerst-Friesland. Mijn naam is Swanette Cuperus, ik ben jongenier en ik stel bij de FNP op de lijst. Want ik wil opkomen van jonge ondernemers en ik wil graag dat het Fries bestaan blijft. Ik ben Anne-Geert Beer en ik zit voor de FNP op de lijst. Omdat ik graag opkomen wil voor de jongeren, zodat wij hier aan al jaren een plakje houden van in Noord-Oost-Friesland. Ja, jij kijkt het programma even oerhandig aan Anne-Geert en Swanette. En nu zijn we toch echt wel onderweg naar het genootschap. Naar de helling, midden in het stadje. Dus het eerste exemplaar voor het genootschap. Vertegenwoordigd door Warner Banga. Die het geweldig geholpen heeft. En ik geloof dat er nog meer geweest zijn die het meekeken hebben. Nou ja, wij van het genootschap voor het gebruik van de Dokkumers die vinden het vanzelf fantastisch dat het FNP ons vraagt heeft om het partijprogramma in het Dokkumers over te zetten. Dat hebben we graag gedaan en het leidt er nou en daar ben wij blij met. Het is precies wat wij willen, dat de Dokkumers weer gebruikt wordt, ook in het officiële verkeer.